Loverboy, you've got us under your spell again. What is going on with you today? Anyway, kaya tangas tayo may flow and I up the switch. Ja, het is hier gemaakt om te reposeren. Het is maar net ook iets te verduidelijken. Ja, luister mooi wat ik je vandaag ga zeggen. Je praat hoe sulke dingen, dan zijn irrelevant. Wat kanalen, ik als mijn bro, ik adres maar die elephant. Diep in die suds, ik kan mijn chickie games, mijn establishment. Zo ik zou praten over feiten, ze bijna vangen ze huiden. Meeste fokers krijgen cloud, richten honden underground. In die spotlight, dan zou trainen, beetje dan zijn cloud, zo is zijn naam gemaakt in niks dag. Het is een van die lijken. Zij zijn boven, ken ouwens, jaren bro, alle rebieten van zeiken. Community is maar net die hamer in zijn wind, zij is net die spijker. Arm is woord en nou niet arm, en die rijk is woord en nou niet rijken. Hij zo die lieve weeg, mijn broer, als ik hier toch real zit. Gangsta rappers, maar die jaren bro, alle blij en hij altijd in die band dood. Dat baas, maar wordt die altijd gevangen, link dood. Zij zie je shooten in mijn broer, ze kan mij op vigo. Dan voor pilarisch, maar niks nolis, als ik kom bij stip gauw. Dan pik ik zit, ja, ze rap kak, omdat ik alles moest wat. Lievers fuck it, generation bij dat. Dat zit dan vol, zo mijn boete beginnen bud. Want als dingen beginnen ruk, om iets wat kan met die misluk. Want te veel misluk zal even laat ze je moorden, misluk. Ja, van je praat, hoor je goed wat ik moest die maken. Allemaal gangsters, wat savas, dan moest nou niet 3 jaar. Innocent, wat alles stuikend is, wat een man zie je maar. Underground rappers, wat alle hassen voor die uitbraak. Taiwan, ze biedt de kans om snakes te raak. Luister mooi. Dat is iets als man wat die man laat movie. Big steps en ze weet mijn lieve als een zo'n movie. En het is een movie. Van je praat, waar je goed bij ik moest die maken. Allemaal gangsters, zelf als de Garriora. Innocent, wat ik kan dus, wat een man is je maar. Underground rapper, baby, hazen waar je bra. Taiwan zit aan bieden kan zo om snakes te raak. Dat is iets als man wat je man laat movie. Big step en mijn lieve is zo'n movie. Praat we zulke dingen, dan zijn je niet irrelevant. Kanalen, ik adres relevant. Typen is het die games aan mijn establishment. Zo ik zou praten waar je feiten. Liever stap je buiten, zo maar als ik kan, kijk maar mooi naar jezelf.